Met eigenlijk met een toiletrol in de hand vastlopen. Ja, die oksel, hè? Dat is een kopje. Gewoon is? Het is een gewone. Ja. Oké. Een gewone waterjuffer ook? Gewoon een panzerjuffer. Panzerjuffer. Ja, ja, ja. Gaan jullie maar gauw de veiligheid opzoeken? Wat heb je gedaan? Ja, nou, ik ging best wel lekker en ik wist hoe ik moest schakelen en toen zat ik ineens al in z'n 4, dus ik denk van nou, het gaat wel hard, hoe moet ik eigenlijk remmen? En dat wist ik niet. Ik had zo'n haast met wegkomen op dat ding, dat ik helemaal niet heb gevraagd waar zit de rem. Nou, het is wel echt goed afgelopen, maar jeetje, voor hetzelfde geld had ik tegen een boom gezeten. Jazeker. Oh, hij staat al. Spullen bij elkaar. Hey, goedemorgen Mark. Hoi. Peter. Oh kijk, er zit al wat in de... Hoi, Peter Menno, Boeren. hallo. Hallo. Menno, hallo Menno. Jullie hebben wel wat in de bak, bak zitten. Ja, jij kan nog wel een stapje verder, denk ik. Ja. Ah ja, nu moet je niet iets water laten vallen. Kijk, Dat gaat oké. weg. Even kijken, hier Oké. heb je wat meer, iets meer houvast, denk ik. Goed. Ja? Nou, wij er maar weer eens uit proberen te komen. Ja? Ja. Steun? Ja, nee, ga, ik ben er. Oké. Ja. Hondenpoep. En dan kan het. Altijd. Ja, 100%.